U was zojuist getuige van het grote lijsttrekkersdebat op Regio TV Tiel. We gaan analyseren. Dat doen we samen met Robert van Galen. Robert, toch een enerverend avondje, een enerverend debat. Het was een enerverend debat. Hier stonden 9 mensen die ontzettend hun best gedaan hebben vanuit hun idealen. Maar we hebben wel aan het begin van het debat jou horen zeggen dat het ging om kennis en kunde en overtuigingskracht. En dan zijn er 2 die op dat veld, hè, van die kennis en kunde en overtuigingskracht, echt wel de uitspringer. Dat is Carla Kreuk van de PvdB en Marcel Melissen van de VVD. Die kennen de stad, dat hebben ze ook echt laten blijken. Ze hebben met vuur en passie hun pleidooi houden, met overtuigingskracht. Willen ze echt iets goeds bereiken voor de stad. En ja, ze kennen ook de dossiers, ook de moeilijke dossiers die er liggen. En ze staan ergens voor. Zelfs als je in je eentje met een opvatting, kijk bijvoorbeeld rondom de discussie over het zwembad, ergens voor staat, dan sta je er ook voor. Dat heb ik ook echt gezien bij die 2. Dus daar heb ik wel vertrouwen in dat die 2 samen, misschien wel een tandem in een nieuwe coalitie zouden kunnen gaan worden. Ja, dat zal blijken. Ton Zuidema, D66, had ook een vurig verhaal. Hij ging er vol passie in. Ja, hij ging er zeker vol passie in. En hij had voor sommige zaken ook een stevig pleidooi. Hij begon ook te zeggen met de D66, de onderwijspartij. Nou, dat is natuurlijk een thema op dit moment. Dat deed hij met verve en met overtuiging. Aan de andere kant, wat ik aan het begin al zei, zijn beschouwingen over de financiën, dat ging nog wel eens een beetje op glad ijs. Zo werd hij ook gecorrigeerd door Marcel Melis als het ging over het rekenen met rentepercentages, als het ging over de financiering van de scholen. Waar hij volgens mij aangaf dat de rente omhoog ging, terwijl er juist met een lagere rente gerekend wordt. Nou, dat zijn natuurlijk wel zaken die je moet als lijsttrekker vertrouwen wekken. Ja. Oké, Camille Gullekers, nieuwkomer, PvdA, hoe deed hij het? Die stond er fris volgens mij, ook wel, ik denk wel een beetje gespannen, want alle Partij van de Arbeid ogen en zijn op hem gericht. En we weten natuurlijk ook allemaal dat de Partij van de Arbeid in zwaar weer zit landelijk. Mogelijk dat ze in Tiel, waar ze toch heel erg ook de sociale agenda gevoerd hebben, niet beloond worden voor wat ze in Tiel gedaan hebben. De landelijke effecten zullen misschien hier de Partij van de Arbeid wel treffen. Maar Camille die stond er echt PvdA-verhaal te vertellen. Ik vond hem van tijd tot tijd grappig en humoristisch. En dat mag ook wel eens in de politiek. En er mag ook wel eens wat gelachen worden en wat vrolijk naar de zaken gekeken worden. Lieve jongen, maar af en toe had hij er steviger in gemogen. Ja, misschien kun je het wel zo samenvatten. Af en toe had ik misschien wel wat meer vuurwerk verwacht. Ik zal maar zeggen, waarbij de rode roos van de Partij van de Arbeid wat zou ontploffen als het gaat over hier sta ik voor. Dan de lokale partij, hè? ProTiel, PvdB heb je al genoemd. ProTiel, een openbaring of niet? Zeker, ik was aangenaam verrast door de kennis en kunde. Dat is er zeker. Zeer ingelezen in dossiers en ik weet zeker dat dat veel tijd heeft gekost. Weet ook wat er speelt. Dus als nieuwkomer denk ik, zou ik zeggen dat hij wel een plaatsje verdient in de raad. Stevig verhaal, goed verhaal, goed analyserend. Of dat altijd bij de kijker goed is overgekomen, dat weet ik natuurlijk niet. Maar je kon in de zaal, luisterend in het debat, wel merken, hier staat iemand die weet waar hij het over heeft en erover nagedacht heeft. Krachtig Tiel en GroenLinks. Ja, krachtig Tiel, Teus Verduin, die moppert nogal wat op social media. Dat hebben we natuurlijk de laatste tijd wel gezien. Maar hij gaat daar staan. Hij wil echt wat met de stad. Als nieuwkomer is het natuurlijk heel lastig om te zoeken hoe moet dat dan. Want je strapt in een zeer rijdende trein en geoliede machine als een gemeentebestuur. En dan geef ik het je te doen. Je moet daar echt fors in investeren. Al die raadsleden doen dat natuurlijk. En als nieuwkomer moet je er fors in investeren. Maar goed, hij heeft die handschoen wel opgenomen. Ja, dan neem ik mijn petje wel voor af. Dat iemand daar gaat staan en het probeert. En het is aan de kiezer om uiteindelijk te bepalen of ze dit soort, ik zal maar zeggen, ondernemerschap in de politiek waarderen.
Ja, inhoudelijk niet altijd even sterk, maar dat kun je eigenlijk ook niet verlangen. Nee, dat kun je eigenlijk niet verlangen. De dossiers zijn door de decentralisatie van de overheid, rijksoverheid, naar het lokale steeds ingewikkelder en complexer geworden. En ja, het kost echt jaren voordat je heel goed ingevoerd bent. En als nieuwkomer sta je daar dan toch maar op te boksen tegen doorgewinterde lokale politici. Dat verdient zijn waardering. Unanceuze GroenLinks, we hebben het er al even over gehad. Het was met name heel erg duurzaam. Is geen nieuwkomer, hè. Heeft lang geleden ook in de gemeenteraad gezeten, ook volgens mij nog in provinciale staten, is nu weer terug met een stevig pleidooi voor duurzaamheid. Ik denk dat, ja, duurzaamheid is een thema, maar is niet het enige thema. En ik vond daarin, daar had ik van GroenLinks wat meer verwacht vandaag, dan behalve de duurzaamheidskaart te spelen. Ja, en de duurzaamheid is natuurlijk ook een landelijk verhaal, zo niet, maar Europees, wereldwijd. Ja. Nee, je kunt daar alleen in Tiel de wereld niet meer winnen. Neemt niet weg dat hij natuurlijk wel goed in de gaten heeft dat Tiel, als het gaat over investeren in duurzaamheid en milieu, behoorlijk op achterstand is komen te staan de afgelopen jaren. Ja, wat dus, dat betreft liet hij het geluid goed horen. Hij liet heel goed horen dat daar Tiel wat te doen heeft. En dat is ook zo, denk ik. En last but not least, Yvonne Sonstolke, CDA, had ze het moeilijk? Ze had duidelijk last van haar eigen gedrevenheid, emoties. Ik zag een aantal interrupties. Op een gegeven moment zei ze zoiets als Larikoek. En toen denk ik van, dat heb ik in de raadzaal nog niet zo heel vaak gehoord. Maar dat geeft ook aan hoe betrokken ze bij een heleboel zaken is. Ja, snapte jij die uitspraak van, als je niet voor ons bent, ben je tegen mij? Begreep ik eigenlijk niet zo goed. Nee, dat snapte ik eigenlijk ook niet zo goed. Want mensen stemmen niet tegen, maar mensen kiezen iemand aan wie ze hun, ik zal maar zeggen, vertrouwen geven voor de komende 4 jaar. Want als ik daar nog wat over zou mogen zeggen, Rini. Kijk, we hebben hier een debat gezien en we hebben hier een aantal vrijwilligers gezien. Politici die wat met die stad willen. En daar zitten verschillen, dat hebben we vanavond ook gezien. Maar uiteindelijk gaat het erom dat, en dan kijk ik maar even naar de kiezer, dat op 21 maart er daadwerkelijk een stem uitgebracht kan worden op een van deze mensen en die partijen. En dat bepaalt wel voor de komende 4 jaar hoe het met de stad gaat. En los van wat ze vinden, vind ik eigenlijk altijd, Rini, dat mensen moeten gaan stemmen. Dat ze van dat stemrecht echt gebruik moeten maken. Niet meedoen is niet zo heel erg handig. Maar dat het dan tegen iemand zou zijn, ja, volgens mij zit de politiek zo niet in elkaar. Al met al, roerige tijden. Voor zo'n politiek dier zoals jij natuurlijk extra interessant. Mag ik jou danken voor jouw heldere analyse. En natuurlijk op 21 maart vanaf 22:00 zijn we live te zien op de televisie tot 1:00. Ja. Met ook de uitslagen en jij bent daar ook nadrukkelijk bij. Ik ben daarbij en dan zal het een hele andere avond worden als vanavond. Want dan zullen sommigen de avond eindigen in juichstemmingen en anderen zullen verdrietig zijn. Maar uiteindelijk zullen ze, want dat is ook wel gebleken ook vanavond, zullen ze toch met elkaar moeten samenwerken om in Tiel een goed bestuur te vormen voor onze prachtige stad. Nou, en dat zijn mooie woorden tot slot van deze analyse. Tot zover deze nabeschouwing als het gaat om het grote lijsttrekkersdebat op Regio TV Tiel. 21 maart, dan gaat het gebeuren. Stemmen en 's avonds vanaf 22:00 live op Regio TV Tiel vanuit de raadzaal van de gemeente. De verkiezingsavond, de uitslagen. U kunt het meebeleven tot 1:00 in de nacht. Graag en wellicht tot dan.